lavado stasera, così tante libere che parlo fluentemente italiano domani. Capito? Ik zou net op de scooter onderweg zien en toen nog even op Facebook en Twitter, WhatsAppen. Ja, waar rie je dat mogen onder het bellen en meer? Wij met de auto bieden met mijn pizza's van de weg afgereden. Ja, de meeste ongelukken in het verkeer die gebeuren als mannen hebben gezopen. Ja, want dan moeten de vrouwen rijden. Ja, maar wat mijn schijne overbuurvrouw zien schoonmoeder, die is nu voor de 4e keer getrouwd. En doet haar eerste huwelijk, heeft hij een dochter en die wordt nu samen met de Fabrizio. En dan zijn achterbuurvrouw, die is kapster en haar broer, dat is een warme bekker, maar dat weet er nog niet. Nee, want dan zijn vrouw, die poetst 7 dagen in de week. En 7 dagen in de week poetst die. En haar bazin, die heeft nu een nieuwe kok in de keuken. En dan zijn vader, zijn broer, die heeft in Italië een Michelin-sterrenrestaurant. En die is nu gevrouwd met mijn overbuurvrouw zijn schoonmoeder. Ja, en die Italiaan zijn de beste vriend, is mijn de baas. Ja, en pizza-courier, dat ben ik geworden wie bij de baas. En mijn vroeg best toen wel eens in Milaan geweest. Ik zeg, ja, er wonen alleen ex-profvoetballers en prostituees. Ja, zegt er, mijn vrouw die komt uit Milaan. Ik zeg, o jee, en wie lang heeft die dan gevoetbald? Ja. Ja, en dan wil ze werkeloos, hè, door die sollicitatieplicht. Toen zit ze de ganse dag achter de computer. Ik woon in een mooie titel, 8 kilo bijgekomen. Hè. Ja, men moet tegenwoordig op internet steeds meer cookies accepteren. Hè. Ik ben zelfs nog op gesprek geweest als buschauffeur. Vroeg de directeur van Veolia, heb je rijervaring? Ik zeg, nee, die hebben me 12 jaar geleden het rijbewijs afgenomen. Dus zit er geen rijbewijs, geen ervaring. Waarom ben jij eigenlijk op gesprek gekomen? Ja, ik zeg, ik wil alleen even komen zeggen dat ze op mij niet hoest te rekenen. Ik denk, toen ga je eens voor zichzelf beginnen, hè, als ZZ-pizza-courier. Ingeschreven bij de Kamer van Koophandelen. Zit de medewerker, ben je al eens met justitie in aanraking geweest? Ik zeg, nee. Ik wist ook helemaal niet dat dat nodig was. Ja, die ga je voor te proberen in de pizza metgenomen. Dan zegt er, die is wel erg klein. Ja, ik zeg, dat weet ik. Ja, zegt er, die is ook erg taai. Ja, ik zeg, dan ben maar blij dat er zo klein is. Dank u wel.